Groene Wensboord is een boord die is aangepast aan het vervoer van mensen met een beperking. De boord is ingericht met allerlei liften. We kunnen overal aan wal komen. Als wij varen met een gezelschap, dat kan zijn van een familie, maar dat kan ook zijn van een verzorgingshuis. Dan varen we met minstens één iemand met een beperking. Dus we hebben nu een gezin aan boord, ook uit Almelo. Meneer is rolstoel gebonden en hij heeft een aantal mensen meegenomen die deze dag met hem meevaren. We hebben een aangepaste toiletvoorzieningen, we hebben een behandeltafel. We hebben hier in de stuurhut een keukentje waar ze dus gebruik kunnen maken van het koffiezetapparaat, van de waterkoker. We hebben zelfs een keramische kookplaat, een koelkastje aan boord. Dus van alle gemakken voorzien. En de Groene Wensboot drijft alleen puur op vrijwilligers? Die drijft alleen op vrijwilligers, ja. Ja. We zijn met 30 schippers. En we varen altijd met 2 schippers uit. Oké, en hoe komen jullie aan jullie financiële middelen? Ja, sponsoren. Er wordt natuurlijk voor een vaart wordt er betaald. En ja, zo nu dan krijg je eens wat. Huh? En hoe lang doe je dit werk al? Ik doe het vanaf het begin dat de boot in de vaart is genomen, vanaf 2011. Hoe vaak varen jullie ongeveer uit per seizoen? Want ik neem aan dat het alleen het zomerseizoen is, najaarseizoen, voorjaarseizoen. We beginnen meestal 1 april te varen tot 1 november. Dan worden ook de bruggen bediend. En dan moet je rekenen op zo'n 70, 80 vaten per seizoen. En hoeveel mensen kunnen er aan boord? Er kunnen inclusief de schippers kunnen de 12 mensen aan boord. En maar hoe heeft u het gevonden? Heeft u het ook leuk gevonden? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik heb er ontzettend van genoten. En ik vond het ook heel leuk. De rust en de ruimte en de wijsheid die je zo hier in het weer hebben kunt ervaren, vond ik wel geweldig, moet ik eerlijk zeggen. Nou meneer, we zijn bijna aan het einde gekomen van deze rondvaart. Wat hebt u ervan gevonden? Heel leuk. Praat wel moeilijk. Ja, maar ik vond het heel leuk om zo mee te maken. En zou u, wanneer het de volgende keer weer zo zou zijn, zou u dan weer meegaan? Zeker weten.